Beste redactie, wij binnen elke dag als we vrij hebben boeten op paard. Net om te voetballen of zo wat. Nee, wij binnen om te visken. We vinden het echt het mooiste wat er is. En dan vaak om een Frieslandsjoen te hebben, dachten wij bij onszelf, waarom is er net een visprogramma? En vanzelf wisten we wel dat dat net kan. Maar eigenlijk wat kind schelen, wij vregen ons al, als we een visprogramma kunnen maken. Dus vandaar dat we dat vregen. Want als het net vrij is, wordt het echt nooit wat. Ik hoop dat je hem uit je veld springen van dit idee. Laat het dus jaren. Nou jongens, dan doen we het toch? Best. Mooi warm te visken! Nou, dit moet er maar net op. Dit is ik weer typisch. Goeie meisjes en welkom bij Omroep Friesland. Omroep Friesland! Alle dagen biedt! Omroep Friesland! Hey, nou Joram, wat gaan we hier doen? We gaan op mijn kunsthuis op snoekbeest visken. Ja, er kan een snoek uitkomen. We hopen, dan zetten we hem gewoon zo gauw mogelijk weer om. Maar we hopen natuurlijk op een snoekbeestje. En hoe moet een snoekbeest vangen? Nou, gewoon mijn kunsthuis. Rustig binnenhellen. Wat tikjes aan, een beetje omheen. En dan beneden dat dwarrelen letten. Ze vangen meestal wel snoekbeest. Hij klapt er meestal op, had je hem naar beneden dwarrelen letten. En we hopen dat het nooit gebeurt. Ze bieten meestal altijd wel. Dus we zullen zien dat ze bieten wel of net. Oké, let's go! En we visken nog wat kind elke dag. Ja? Nou, dat lukt net, want hij had het moest druk met squallen. Nee, maar als het tijd doet, hè, dan Ja, precies. Voordat de squal ik altijd. ja, Ja, niks. ik zo man. Maar en altijd together? Eigenlijk wel. Ja. Ja. Meestal, ja, af en toe is eentje erbij, maar meestal moet je het aan. En helemaal op de ruzie dan? Nee, Nee, hè. nee, het valt mooi. Nou, ik zit wel eens op mijn oud in je molina had er een vis had en ik net, maar Ja, op het begin vond ik zo hier en toen vond hij niks. nee, de eerste paar weken hier hij alles en ik niks, maar dan En nou heeft hij alles. Dus, En nou heeft hij alles. Dus ja, hij vangt dus nou meer dan mij. En dan En hoe lang ben je dan al, Maarten? altijd al, hè. ja, sinds nou ja, toen we net iets op squal zitten, wie Ja. we maten. Nou, dat is wel een pad. Ja, Ja. we doen alles met z'n tweeën eigenlijk. Ja? Ja, we maken muziek, viskie. Daar takkeert ze, alles. Eigen visshow. Ja, Ja. zeker. Nou Joram, hoe komt het? Nou, ja, voor de verhoring weer net zo goed. Niks van, jammer genoeg. Maar ja, dat is visking en we hopen dat we een andere keer woord vangen. Het is jammer, je hoort niks van. Maar mooi uit te zien. Tot de volgende keer bij Omroep Friesland. Goeiedag! Omroep Friesland. Nee, naar beneden. Ja. Nou, mooi. Ja. Dat is wel leuk, alleen het is een beetje koud. Ja. Beetje fris is, hè? Zo. Goedemiddag. Goeie. Goeie. Hoe is mijn vakantiestemming? Nou, best. Ja? We houden de motor in, hè? Ja, nee, het gaat wel goed, hè? Wij Oh. sliepen hier net. Nee, Nee, nou, we hebben Joert wij de vat en vastzetten, dus... ja.
Nee, dat doen we nog maar net. En bij mij hier? In Jobbeke? Ja, net dan zo wat- ver voor het. Dus dan wat op een deel. Jawel. Ja. Nee, wij hier een seizoenplek en dan maar weer spul nou del zetten. Dus een dag niet meer door dat ik. Ja, natuurlijk. Ja, Zet je zeker. spul Ja. wel in klerenskist. Ja. Dan ben je er maar nou. Het mooi Ja. waar ben, dan kan je hier zitten genieten. Ja. Of net soms. Mooi uitzicht hier. Wat wil je nou nog meer? Ja, dan kan je nou ijszeilen en straks moet je Ja. gewoon zeilen. Hè? Ah, dat meen je niet zo. Hier. Goeie. Goedemiddag. Echte diehards hier, hè? Hey. Nou, behoorlijk. Kun je met wat warm houden? Ja hoor. Kom binnen. Super, kom maar Het in. is 9 graden. Kom erin. In het voorseizoen staan we hier. Met een hele groep mensen. De Op-Ende-bende. 4 gezinnen uit Op-Ende. 1 uit Leeuwarden en 1 uit Heerenveen. Maar dan ben dus de buren thuis die ben je met de buren. Ja, saai hoor. Ja? Of niet? En blow je meer de hele Simmersteen op? Nee, in december ben je in Frankrijk. Gaan ze dan niet mooi die buren? Nee. Dan gaan we zonder de buurt. En waarom toch niet? Ik wil nou al je wezen. Nou ja, het voorseizoen begint. Ja. Dus ja, dus vanaf het begin. Dus als het Oké. dan nog steeds vriest, dat maakt het jou niks uit. Nee, we slapen hier nog niet hoor. Dat is nou wel wat te koud. Als je het waar aan omslaat, dan ben je bij klaar. Aha. Daar geef je maar Zo? vanuit, hè? Juist. Daar geef je Zo? maar vanuit. Dan zit hier meester aan. Oh, is dat ik toch? Hè?